Eind jaren 70 wist George Lucas met zijn eerste Star Wars film het filmlandschap volledig te veranderen. Met technische kunsten die nooit eerder vertoond waren, een avontuur groter dan wat we kenden en personages die meteen geliefd werden door velen, werd Star Wars de grootste filmhit die de wereld ooit gezien had. Het was dan ook niet vreemd dat in de vroege wereld der videogames er plannen gesmeden werden om deze franchise naar het spelende publiek te brengen. Echter duurde het even voordat het eerste avontuur al daar kon beginnen. 1982 was het jaar waarin de populariteit van de arcadehallen zijn piek wist te bereiken. Tijdens de Golden Age of arcade videogames waren het juist de thuisconsoles die het lastig hadden. Bedrijven zoals Atari konden het met hun thuismarkt niet opnemen tegen het socialere aspect van het spelen van videogames in de arcadehal. Het was ook het jaar waarin Star Wars eindelijk zelf te beleven was. Toen het nieuws verscheen dat de eerste game die in Lucas zijn universum afspeelde zichzelf zou situeren rondom de Battle of Hoth, waren de verwachtingen dan ook enorm. We better start the evacuation. Reroute all power to the energy shield. Prepare for ground assault. Star Wars The Empire Strikes Back werd ontwikkeld door Parker Brothers en werd uitgegeven in 1982 voor de Atari 2600 en verscheen een jaar later voor de Intellivision. Het spel was een aangepaste versie van de gelijknamige film uit 1980 en bijzonder oneerlijk om te spelen. Het spel kon namelijk niet gewonnen worden. Het doel was even simpel als doeltreffend: zorgen dat de walkers niet bij Echo Base konden komen om daar de boel op te blazen. Gelukkig was het mogelijk om af en toe de Power of the Force te gebruiken, waardoor de speeder snel begon te kleuren en onverwoestbaar was. Het spel eindigde wanneer de speler door zijn 5 levens heen was, of wanneer de walkers de basis hadden weten te bereiken en de rebellen hadden uitgeschakeld. Hierdoor is er sprake van een game die niet eerlijk is, omdat er geen uitkomst is waarin de speler daadwerkelijk kan winnen. Een overwinning zou er nooit zijn. In al zijn eenvoud was Star Wars The Empire Strikes Back voor velen de eerste manier om Star Wars echt te ervaren en om in de voetsporen van de helden uit de film te treden. De slag om Hoth was een uitgelezen kans voor een visueel spektakel. Hoewel de consoles van die tijd grafisch nog weinig krachten konden vertonen, was het voor veel spelers genoeg om even een uitstap te maken naar dat melkwegstelsel hier ver vandaan.